De foto's worden weer oprommen en stadig rekt de markt in Dokkum weer leeg. Een maand lang koen meesken in Dokkum de World Press fototentoonstelling zien. Dat binnen de mooiste parse foto's van de wereld. Ik zit er echt heel goed op waarom. Het is zo goed ontvangen en de conclusie van een heel soort mensen van nou, wat leven wij dan op een goed stukje van deze aarde, die heb ik heel vaak jet. Ik vind het fantastisch dat er zo'n 17.000 mensen geweest binnen en dan juist natuurlijk nog even die 15.000 fietsers en hun aanhang en dan alle motoren nog. Ja, ik denk dat achter mij het plein echt broekt is zoals een stadsplein. Ik broekt door mij. En dat is echt wel de oude Fjouwerweekend West. De tentoonstelling lukt de oude weekend dus een soort beziekers. Maar zo'n soort hier de organisatie net tocht. Hier in het rooit op het zien, zo ongeveer. We dachten van nou, dan roeg wij, hè, dan maken ze natuurlijk altijd een schatting. Wij hadden die beziekers van Justen er net eerst zo specifiek bijteld. Dat is gewoon een dikke vette bonus en gewoon hartstikke leuk dat deze organisatie van de Frieskalverstern dacht ik op deze manier mijn werkje worden. De organisatie hoopt het takomt hier op de tentoonstelling naar Dokkum te brengen. We zijn eigenlijk echt van doel om dit sowieso 3 keer te doen. Dus we gaan nu 1 editie hoor. Zodat ik een beetje een verwachtingskeppen kist van elk jaar vlak naar Amsterdam. Dan krijgen we het ek in Dokkum. Meestal kan ik bedenken die het oors misschien wel naar Amsterdam gaan om hem te zien. Nou, dat hoeft dan net, want we kunnen dan hier wel in Dokkum zien.